Het slachtoffer werd manje de nacht vond in zijn huis aan de Domelaan Nieuwenhuis-Stritten. Joert maakte de politie bekend wat de sectie op het lichaam opsmieten had. Nou, er is uit vastgesteld dat het slachtoffer, die 34-jarige bewoner van dit huis, door geweld om het leven gebracht is. Op welke wijze? Daar kan ik op dit moment niks over zeggen. Dat willen we graag binnen zijn huis horen in het kader van het onderzoek. Het is nog in het pril stadium, dus straks met de rechtszitting zal daar meer duidelijkheid komen en meer bekendheid worden. 3 mensen, 2 mannen uit Haas en een vrouw uit Makkum, binnen oppakt en worden morgen verlaat onder de rechtercommissaris. Er werken nog hield 20 rechercheurs onder zaak. Op dit moment vindt er een tactische terugzieking plak in de wenning onder tasjoch van de rechtercommissaris. Houdt in dat tactische rechercheurs de wenning binnengaan in speciale kleren. En die eigenlijk alles wat ze vereren krijgen, wat mogelijk met dit misdrijf te maken had, veiligstellen. Na alle gedachten had er manje een ruzie west die het vol slijn uit de hand is. Een buurtbewoner had jongen dat het slachtoffer met een voorwerp op de holleslijn is. Hoe dan ook, er wie vaak oerlest bij de wenning. Klopt, het is een adresje waar wij wel vaker oerlesmeldingen hebben. Dat wie nou ik weer het oorroen weekendja. Vreed is er een collega West die hij hier bemiddelen. En nou in de nacht van mandje op Tiesday de nacht, rond kwartieruringen, hebben we weer een melding gekregen. Ja, toen troffen uw collega's het slachtoffer een onnatuurlijke deel.